Ik doe het weer een meest bewolkte dag. En we beginnen van de middag Rijn en lichte Rijn. Ja, en het Rijn dat blijft ik nog wel even. En de komende dagen het wordt kouder. Begin richting een wat meer wintermaattype. Wel, joen en vannacht. Ik had al zijn Rijn, lichte Rijn. Vooral eerst kan het stevig rijnen. Letter joen en vannacht rijnt het wat zonniger. En staar gewoon wordt het vannacht droeg. Temperaturen 1 of 2 graden en er is net al te veel wind. Zwak krijgt 1 of 2 misschien een lichte treien uit de zuidoost naar het zuiden waait. En dan de kans op mist, die is er ik nog, vooral letter vannacht, mist of dichte mist. En de grootste kans erop is waailijn voor het oostelijke pad van de provincie. Maar overal dus die kans op mist, dus een waarschuwing voor het verkeer. Monodai betreft het nog aardig. We gaan wat zinnen, maar er staat gewoon niet meer bewolking en we kunnen het on de junta correct droog houden. De temperaturen 4 van zo'n graden en de wind die is matig en vrij krachtig, komt uit het zuidoosten mee. Wel, zeggen we fruit, dan hebben we na een juntijd maar wat lichter Rijn en nacht. Waanzin denk ik toch wel een droege dag. En dan hebben we het waanzin de zinnen erbij. Temperaturen zo'n of 8 graden, maar in de nacht al -1 of -2. Lichte frost. En dan wordt het watertype meer en meer winters. Op Tonsje, zinnen, flink wat zinnen. Oedai 4 graden, in de nacht -2, -3. Lichte frost. Vreed, oedai 1 of 2 graden boven 0. Flink wat zinnen. En in de nacht gemiddeld -4, wat ze lichte ontmatige frost op plakken, zelfs -5. En de wind deze dagen uit het oosten waait. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.